Oké dan, weer een nieuwe review. Dit keer de Hank One Key Scene Controller. Ik heb al meerdere producten van Hank behandeld. Er komen er nog een paar aan. Vandaag dus de One Key Scene Controller. Dit is een knop waar je mee een scene kunt aansturen. En hij werkt via de ZWave Plus protocol. En we gaan hem even nader bekijken. Ik zal hem even uit de verpakking halen. Nou, wat zien we dan allemaal? Een mooie handleiding. We hebben een stickertje. Dat is een sticker om hem vast te plakken aan de muur. Er wordt een USB-kabeltje meegeleverd. Want het unieke aan deze button is dat je hem kan opladen. Dat scheelt dus weer batterijen wisselen. Nou, dit is de knop zelf. Mooie compacte knop. Niet te groot, niet te klein. Je kan hem gewoon even lekker indrukken. En bovenin daar zit een klein ledje. En dat ledje dat geeft aan dat je het ingedrukt. En als je hem gaat toevoegen, dan geeft hij ook de status aan. Nou, wat ik al zei, je kan hem via USB kan je hem opladen. Ik zal even de binnenkant laten zien. Een beetje lastig. En dan zie je een celbatterij zitten, een knopcelbatterij. Nou, wat ik zeg, je laat hem dus op via USB. Nou, het is echt een One Key Scene Controller. Je kunt hem één keer indrukken. Je kan hem in lang ingedrukt houden. En als je hem loslaat, kan je daar ook weer een scene op afvuren. En je kan hem dus bijvoorbeeld gebruiken om met één knop al je lampen in de woonkamer aan te zetten. Of een alarm te activeren. De mogelijkheden zijn natuurlijk eindeloos. Hij is dus wel wat beperkt, omdat je eigenlijk maar drie dingen kunt doen. En ik heb ook al gezien dat op verschillende controles het ook niet allemaal even goed werkt. En dat je dus niet die drie opties overal kunt gebruiken. Maar op onze website kun je dat wel vinden, een review daarvan. Nou, dat was even een korte indruk. Misschien vast voor of buiten lopend, maar er komt ook nog de 4Key Scene Controller aan. En die heeft wat meer opties. Maar later daar meer over. Nou, zoals ik al zei, op onze website kun je een uitgebreide review vinden. Oké, dat was hem.